Ik ben Peter Zegers, Peter den Tweede en volgens mij prins van de Wienbuul 2017 van de jubilerende vereniging van de Wienbuul 6x11 uit Wansum. Hoe voelt het nou? Ja, helemaal grandioos kan ik al vertellen. Zeer vereerd dat ik dit heb mogen werken in ieder geval. Het komt altijd als een verrassing en ja, de start is natuurlijk al gemaakt met het uitkomen afgelopen vrijdag. Gisteravond hier Vorstenroodsbal gehad als jubilerende vereniging het 7e Wienbuul dat mogen organiseren. Een beetje rivaliteit, strijd van vorsten onder elkaar. Die proberen wat leuke anekdotes weg te zetten, vooral vanuit hun eigen dorp. Maar ook de buurman een beetje proberen een hak te zetten door het kan. Maar allemaal vanuit het Kanerleske gebeuren, zeer zeker. En we hopen natuurlijk inderdaad dat het een leuk feestje werd zometeen met die brunch. Ieder lekker kan eten en geer natuurlijk dat ze straks nog even blijven hangen op het moment dat de receptie plaatsvindt rondom het 6x11 feest. Met aansluitend volgens mij nog de Roosenthaler erachteraan. Dus we gaan nog een leuke dag beleven vandaag.